toevallig. Want ja, het is wel een opmerkelijke... Dat is... Ja! Goeie. Van de televisie. Maar ik dacht, er staat er anders op de deur. Wat dacht u dan? Weet ik veel wat er altijd aan de is. Kom even beneden. U komt naar beneden? Ja. Kijk wat er te vertellen is. Allemaal lekker leuk. Ik wens ook een hele fijne dag. Ja, die En wel jullie leuk. tijden hoor. Ja, blijf braaf hè. Dat toch weer vergeten Dat is een gevallen. nieuwe bochtje, dus toch een mooie bochtholz. Had er eens gezien wat daar staat? Ja, dan gaan we ook kijken. Ik ben dus beneden. Het leek wel een... Het leek wel een stukje theater wat er net boven de ramen openmaakte. Ja, ik huur wat gerommel, dat komt vandaan. Kijk. Hé, Muppie. Die heeft u altijd op? Wat? Die muts? Ja? Nee, dat is er één van. De een van. Met wie heb ik het genoegen? Cher. Cher. Kom even. Muppie, kom. Naar binnen. En naar binnen. Nu. Nu naar binnen. Hij luistert wel. Hey Cher. Kom, ga. Ja, hij luistert goed. Hij heeft af en toe wat hulp nodig, maar hij luistert. Hey Cher, hoe lang woon je hier al? 5 jaar, 5,5. 5,5. Hoe ben je in Bogus terechtgekomen? Dat is leuk. In het eerste jaar zei er iemand, ik zeg van, hoe spreek je dat nou precies uit? Bogus, gewoon net als het Engels. Bogus. Bogus. Ja, maar bogus. Ja, maar dan trek je het uit zijn context, hè? Ja, nou ja, als je kijkt van hoe het geschreven is, het is bijna Duits. Ja. Een beetje een zetje te veel of zo. Maar hoe kom je, want waar kom je oorspronkelijk vandaan? Ja, wat is oorspronkelijk? Ik ben geboren in Zwitserland. Oh? Zwitserse vader, Nederlandse moeder. Zo heet ze! Ja, ik kan ook wel een beetje kallen. Alleen de helft verstaat het niet. Jij kalt, nee, maar je kalt vloeiend Hons. Dat, oh. Ja, hij is wel leuk, maar, Hey, maar wel druk. Zwitserse vader, Nederlandse moeder. Oké. Maar zijn we in Gouda terechtgekomen, Boskoop, in Zuid-Holland. Toen zijn mijn ouders, die zijn in 90 zijn die gescheiden. Maar dat zijn Jut en Jul, hè, die twee. Ja? Scheiden. Dat is ook maar zo'n woordje, hè. Oh, dus ze kwamen... Die zien elkaar nog dagelijks bijna. Oké. Goed. De een die woont in Susteren en die ander in, net over de grens, Isenbroek. Oké. Maar je ziet je ouders wel regelmatig? Te weinig naar mijn zin. Oké. Het zal wel wat meer mogen. Moet je een bak koffie? Mogen we binnenkomen? Ja. Ja? Nou, gezellig. Hey, maar... Je zal schrikken. Maar ik kan je verzekeren, van, was je vorige week gekomen, dan was je helemaal nog niet binnengekomen. Oh, je hebt opgeruimd? Hey. Ja, Muppie. Of je uitgezocht worden. Oh, Van Rijn! Oh. Nee, wat leuk, joh. Maar ik dacht, daar staan ze er weer. Dan moeten ze wat, iets over de kachel of over de rotzooi buiten of weet ik veel wat. Nou, jouw buren, die zeiden van, die staat soms, 's s'nachts om 3 uur staat die de hout hakken. Of wat dan ook. 3 uur. 'S'nachts om 3 uur. Moet niet hout hakken. Nee? Oh, Ik ben wel eens buiten met de hond of zo, maar... oké. Hey, want ik zag boven, gitaren achter, daar staat er ook nog één. Ja, dat is mijne. Ben je muzikant of zo? Mag geen naam hebben. Maar hoe ben je nou uiteindelijk hier terechtgekomen? Want het ging van Zwitserland naar Boskoop, Gouda, Zusteren. Ja, wij hadden een restaurant in Zwitserland. En
is allemaal leuk en aardig, die Zwitsers en zo, maar... mijn moeder kon er niet zo mee worden met die mentaliteit daar. Dus die kwam waarschijnlijk op een gegeven moment met het idee van... laten we teruggaan naar Holland. Ja, mijn vader... die heeft er waarschijnlijk ook het een en ander in meegemaakt van... tegenwerkingen en zo. Net zoals met Jos van Rij, maar dan heus, weet je wel. Ja, Jos van Rij, iedereen heeft er wel een mening over, hè? Ach, denk ik ook van, als je dat afzet tegen de rest van de politici, dan denk ik van, nou, een vrij normale man. Ja? Ja, is toch zo? Ik heb geen idee. Ik vind hem wel een mooie karikatuur. Die Oppenheimer kan hem mooi tekenen, zo maar zeggen. Hey, is dit is een woonkamer, atelier, werkplaats? Nee? Ik moet nog afbouwen. Je moet nog afbouwen? Ja, toen ik hier kwam, er zat niks in. Dat was op het level van gesloopt zijn, zullen we maar zeggen. Alles was eruit. We moesten boven nog wat eruit halen, maar... heb je het gekocht of zit je hier gehuurd? Of? Mijn moeder heeft het gekocht. Oké. Ze hebben mij eruit geknikkerd uit mijn woning in Reewijk. Daar zat ik in een sociale huurwoning. En met een Italiaan naast me. Die hield wel van stoken, dus ik hoefde niet veel bij te stoken. En ik zeg van, joh, godverdomme, zeg tegen mijn vader. Ik zeg van, dat is wel even een verschil wat ik nu moet verstoken en wat ik toen had en zo. Dus ja, dan heb je al die tijd geluk gehad. Maar zo kan je het ook bezien. Maar waarom werd je eruit gezet? In Reewijk? Gezeik was dat. Mijn buurman was aan de speed en zo. En die kreeg ook altijd van die kaalkoppen langs. Op een gegeven moment stonden ze hem te bedreigen. Ik heb de politie gebeld. Mijn vriendin was er. Knettergek van 3:30 in de nacht. Dat soort geluiden, weet je wel. Het schijnt modern te zijn. Als je drugs op hebt, dat je dan een beetje als een Mongool moet uit de hoek komen. Maar die kwam Mag je trouwens, moet je mee uitkijken met dat woord, hè? Wat je nou net zei. Dat zijn de buren van de Chinezen, toch? Nee. Nee, het veelbesproken woord wat je net gebruikte. Ja, heb je het niet, maar ik kom uit de buurt van Den Haag, hè? Dan mag het weer wel. Oh, dan ja, oké. Nee, niet dat we nou weer... Schrijf het ook al, hè? Megal schrijf je. Oh, oké. Dus jij kent ze allemaal, die grappen? Nee, welke? Nou ja, hoe klinkt een Haagse deurbel? Tering! Dat is nog een leuke. Ze hadden in Groningen, hebben ze de politieauto's, die waren daar te duur en zo, de grote afstanden. En dan hebben ze er 2 op een tandem gezet. Dat voor kostenbesparing, zeg maar, politieagenten. Op een tandem. En die voorop, op die tandem, die deed dan tattoo, tattoo. En die achterop, blauw, blauw. Ja, het is een idee. Het is een idee. Maar je had gezeik met... Eigenlijk zei je van, ik had gezeik met mijn buurman. En daarom hebben ze jou uit je woning gezet. Dat is een van de dingen. We hadden nog een alcoholist en een paar christelijke mensen. En dat omhoog gevallen, want dat is, in Reewijk is dat mogelijk. Dat je omhoog valt. Normaal de rest van de wereld valt alles. Als het valt, valt het omlaag. Daar valt het omhoog. Het is een raar buurtje. Maar jij Het is een soortement van Limburg in het klein. Maar dan met echte fietsjes. Maar was jij het braafste jongetje van de klas dan? Nee, natuurlijk niet. Dat je eruit gezet werd? Nee, ik mag ook wel een beetje aan mezelf denken in die kwestie. Ik weet ook dat ik fouten gemaakt heb en dat ik dingen anders had kunnen doen dan dat ze uitgekomen zijn. Maar, wat had je anders gedaan als je het over had mogen doen, daar in Reewijk? Als ze tussen de christenen gaan zitten, dan tussen de echten, weet je wel. Die met die barmhartigheid nog en zo. Ja. Dat was ook zo'n spreuk van vlak voordat ik daar wegging van... het is niet christelijk. En dat was het ook niet. Maar dat is niks meer tegenwoordig. En hoe is het hier? In Bogus? Ja, ik heb een beetje moeite met de Limburgers. Ik heb meestal moeite met hen die moeite hebben met mij. Dus het is eigenlijk zelf verdiend. Zoals ik het zie. Je roept het een beetje over jezelf af.
Dat was pas geleden was er iets, ik weet niet of dat bij L1 was of gewoon zo in het landelijk nieuws, maar dat Limburgers liever een buitenlander verwelkomen hier in Limburg dan een Nederlander. En dat ging dan nog een stapje verder, ik zeg dan Hollander. Maar het schijnt dat iemand uit Oost-Gelderland of zo, die hoort daar ook bij dat pak of zo. Dat vind je typisch Limburgs? Ja, maar ik denk dat dat ook wel te verklaren is aan de hand van als je door naar Atlas heen gaat van waar heeft dat gebied overal bij gehoord. Zelfs nog bij België gehoord, hè? De burgemeester van Bocholt heeft nog de koning van België aangeschreven van laat ons er alsjeblieft bij zitten. Dat we niet overgeleverd zijn aan die Hollanders. Had je liever in België en ergens versta ik dat ook wel. Ik bedoel, met die mijnen, er is wel wat geld verdiend, maar er zijn ook een hoop mensen ziek geworden. En daar hebben ze niet echt gelet op van wat ze nou eigenlijk doen met de bevolking. Cher, jij lijkt me geen domme jongen. Wat heb je met die slimme kop van jou gedaan? Tot nu toe. Gisteren hebben we gevoetbald. Ja, dat vind ik het slimste wat ik ooit gedaan heb. Met wie? Ik ben er na 50 en dat is bij de FC Germania in Freund. Mijn overbuurman die is Duitser, komt uit Krefeld. Die is ziekenverzorger en die is dan door zijn werk zeg maar, in contact gekomen met die gasten die er elke maandagavond gaan voetballen. Ja. Ik heb er nou een paar keer goed last van gehad, maar gisteravond ging het vrij goed. Ik was wel moe. 18-10 verloren. 18-10? Ja, dan zit ik bij mezelf te denken van, ja, ligt dat nou aan mij? Maar waarom zou het aan mij liggen? Waarom zou het nou per se alleen aan mij liggen? Omdat ik elke keer bij het team zit wat verliest? Dat was in het begin anders. Maar wat doe je toen ik het nog moest leren. Wat doe je de hele dag, Cher, als je niet voetbalt? Nou, ik heb geen internet, dus dan ga ik even naar de Shell. Nou, als ik daar dan toch ben, dan neem ik even een emmertje mee en een prikstok. En dan kijken of nog wat kan opruimen. Of repareren. Of whatever. Ik hou er niet van om voor een baas te werken, maar ik vind werken wel leuk. Ik denk dat dat, hoe noemen ze dat, arbeidsparticipatie 2.0 is. Nou, zelf aan de slag. Dan laat ze maar lullen. Uitsloven. Dan moest je bij mij binnenkijken. Val wel mee met het uitsloven. Nou ja, zullen we het erop houden dat opruimen niet je sterkste kant is? Nee, daar ben ik nou inmiddels ook wel achter van. Ik ben te makkelijk. Ja? Ja.